Zo, op weg naar de basisschool De Nettelhorst in Lochem. Om een snoephaag aan te planten. Een snoephaag van frambozen, bramen en wijnbes. Zodat de kinderen van De Nettelhorst vanaf volgend najaar lekker kunnen snoepen op hun eigen schoolplein. Afgelopen zomer had Stadsaneren namelijk een wedstrijd voor basisscholen wie de hoogste zonnebloem teelde en wie de meeste zonnebloemen teelde. En dat lukte de kinderen van De Nettelhorst, dus die wonnen de snoephaag als prijs. De Nettelhorst, mag ik een keihard applaus voor team Nettelhorst? Hey. En daar hadden we van de zomer al een beetje een feestje van gemaakt. Ze hadden al een boel zonnebloempitten, reuze zonnebloempitten mee, maar nu is het tijd om die haag ook echt te planten. Nou, ze hebben op De Nettelhorst enorm geluk met hun schoolplein, want zoals je ziet is het enorm groen, enorm ruim. En je hebt een groots uitzicht over het platteland, over een groene omgeving. Nou, hier staan 4 bomen en we hadden een plannetje gemaakt om daar 2 snoephagen tussen te zetten. En dan gaat het er ongeveer zo uitzien. Daar heb je de bomen, links komt 4 meter snoephaag en rechts ook. We zijn een hele ochtend met z'n allen aan de slag geweest. Eerst met de bovenbouw, de oudste kinderen. Hier hebben we de grasmat afgeplacht, dus daar waar we de haag willen planten hebben ze het gras heel oppervlakkig weggehaald. Zodat het niet concurreert met de planten die daar komen te staan. Nou, het was best een klusje, maar het was een hartstikke leuk karwei om met elkaar te doen. Sommige kinderen hadden ervaring, sommige kinderen deden nooit iets in de tuin. Dus iedereen heeft wat geleerd. En de grasplaggen hebben we op de lege plekken op het voetbalveld gelegd. Is dat 60 centimeter? Heel mooi. Daarna hebben we met de middenbouw palen gezet. Palen en draden daartussen. Die op originele wijze op de goede hoogte werden gezet. En waarbij ook weer alle kinderen wat konden doen. De ervaren kinderen en de kinderen die het echt lastig vonden. En als afsluiter van de ochtend ging de onderbouw planten. Want dat is eigenlijk geen zwaar werk. Dus die hebben we met handen en scheppen de Japanse wijnbes erin gezet. De doornloze braam en de 2 kleuren framboos. Nou, het is uiteindelijk een hartstikke mooi rijtje geworden. Het is nu nog klein. Dat gaat natuurlijk komend voorjaar groeien. En dan zullen ze volgend jaar volop framboos eten en het jaar erop ook de wijnbes en de braam. Als allerlaatste hebben we de plantgeul bedekt met bladeren. Wilgenblad en elzenblad die daar volop aanwezig waren. En toen zag het aan het eind van de ochtend keurig uit. Precies zoals op de tekening.